Maar er was eens een dag dat het anders was. Zal ik erover vertellen? Laten we kennis maken. Hoe heet jij? Wat een leuk kopje heb jij. Ik word er helemaal vrolijk van. Ik hoop dat het zonnetje vandaag nog gaat schijnen. Hoe oud ben jij eigenlijk? 5. Oh, maar dat is nog lang niet zo oud als ik ben. Jij lijkt mij wel iemand voor een verhaal over heks. Of toch liever eentje met rood kapje. Kies maar. We leven hier in het Sprookjesbos meestal lang en gelukkig.